Goedenavond, welkom bij het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder en in dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Michiel Bijkerk met het perscommuniqué met als titel: zelfs een hagedis heeft recht op een eigen woning. Assoteco blijft aandringen op voldoende uitgifte van erfpachtkavels voor zelfbouw, zodat de burgers zelf een eigen huis kunnen bouwen. Het is zo, een hagedis die maakt zo'n hol en heeft zijn huis. Ja. En die heeft zijn eigen woning, maar mensen niet. Dat kan natuurlijk niet. En de mensen kunnen gewoon de huizen niet meer betalen, ze kunnen de huren niet meer betalen. Bovendien, als ik een huurhuis heb, het is niet van mij. En mensen willen iets van zichzelf hebben. Een hagedis bouwt zijn eigen huis. Mensen kunnen ook hun eigen huis bouwen. In de hele Cariben is het heel normaal, altijd ook bij ons geweest, dat mensen hun eigen huis bouwen. En dan heb je ook iets van jezelf. Je komt naar huis toe en het is van jou. En als je ergens anders wil gaan wonen, dan verkoop je het en dan koop je ergens anders een huis. Ja, dat is het systeem. We moeten dus helpen om mensen dat ze een eigen woning krijgen. En de overheid kan dat heel makkelijk doen. Bonaire heeft heel veel terrein zat. De terreinen hoeven ook niet meer zo groot te zijn als vroeger. Vroeger hadden we nog meer, zeg maar, terrein. Ik bedoel, Thomas, je wil een terrein hebben, dan krijg je rustig 2000 vierkante meter. Dat is echt niet nodig. Mensen willen op zijn minst een huis kunnen bouwen voor zichzelf in hun gezin. 400 vierkante meter, 500 vierkante meter is genoeg. Ja, dan kun je nog een beetje tuintje hebben ook. En dan krijg je je eigen plekje. Het is van jou. En dat kost helemaal niet veel geld. Dat opmeten, dat is helemaal niet duur. De notaris is niet duur. Maar omdat er dus een zwarte markt is ontstaan, omdat er tekort is, want de overheid die maakt geen kavels klaar, dus mensen willen een woning, dus gaan mensen betalen voor die erfpacht, een stukje erfpacht. De Nederlandse overheid heeft dat proberen op te lossen door alles lam te leggen, alles stil te leggen. Daar los je niks mee op. Daar los je niet mee op, daar breek je het patronagesysteem niet mee. Dat betekent alleen maar dat er nu nog meer mensen zijn die een probleem hebben en zelfs niet meer die 30, 40, 50.000 dollar kunnen betalen. Dat is het enige wat je bereikt hebt. Volgens Michiel Bijkerk moet het huidelijke BC een groot aantal erfpachtterreinen vrijmaken om het verkopen van terreinen op het zwarte markt te verminderen en mensen hebben een terrein om een huis te kunnen bouwen. Als je dit wil oplossen, dan moet de overheid een groot aantal erfpachtterreinen, hoeven niet groot te zijn, moet een groot aantal maken, dan gaat vanzelf ook de prijs op de zwarte markt naar beneden en dan kunnen mensen beginnen met hun eigen huis. En omdat wij nu in een nieuwe maatschappij leven, waar de bedoeling is om zoveel mogelijk economie te stimuleren, enzovoort. Alleen, dat is goed, dat werkt ook wel een beetje, maar het geld gaat allemaal naar boven. Er gaat maar heel weinig naar beneden. En daarom hebben de mensen gewoon geen geld. Als je 1500 hebt en je moet 700 huur, 600 huur betalen, waar leef je dan nog van? Iedereen weet wat de prijs van levensmiddelen is, van benzine en noem maar op. Dus dat gaat niet. Toch zeggen de mensen die dus echt in die groep horen, die zeggen, nou, ik ben best bereid om de overheid $5000 te betalen, als ik maar een stukje terrein kan krijgen. Want anders moet ik 30, 40 betalen op de zwarte markt. Daar schiet ik ook niks mee op. Dus als ik dan 40.000 heb betaald op de zwarte markt, dan heb ik helemaal geen kracht meer om dat huis nog een keer te bouwen. Maar als ik nou 5.000 moet betalen om waterlicht en stroomwaterlicht en kabel te krijgen, dan ben ik daar wel toe bereid. Ja, dus dat is niet omdat ze daar staan te juichen, want ze hebben al weinig geld, maar zelfs dat offer zijn ze bereid te maken. Maar dan moet je wel als overheid over de brug komen. En dan moet de overheid eerst begrijpen dat ze helemaal verkeerd bezig zijn. Dat ze al lange tijd dit hebben verwaarloosd en er niets aan hebben gedaan en dat ze alleen maar terreinen hebben gegeven aan hun vrienden en hun familie. Maar niet en nu willen ze die terreinen ook niet van hun familie en vrienden terugvragen. Want anders dan heb ik morgen natuurlijk die stem niet meer. En ook niet van die vrouw en van die kinderen. Dus dat gaan ze niet doen. Die per terreinen terugvragen, dat vind ik ook niet zo erg. Laat dat nou. Maar het is al gebeurd. Maar we moeten nu wel een keer een oplossing krijgen. En de enige die oplossing kan forceren is de rechterlijke macht. Als mensen weten dat deze 4 mensen die nu de zaak hebben aangespannen, als mensen weten, als de rechter akkoord gaat, dat de
overheid opdracht geeft om hun een terrein te geven, dan weet iedereen morgen, oké, ik geef me op, ik wacht een jaar, ik heb nog steeds geen terrein, ik ga naar de rechter. Kost me wel $2000 extra, maar dat is nog steeds veel minder dan die 30, 40, 50 op de zwarte markt. Forza Academy zet zich in voor onder andere maatschappelijke gerichte sportsactiviteiten. In 2019 was Forza Academy mede-organisator van het wereldkampioenschap freestyle windsurfen op Bonaire. In april 2022 gaat Forza Academy in samenwerking met Social Run een windsurf-evenement organiseren op Bonaire als Forza King of the Caribbean. Het Forza Academy organiseert inderdaad Forza King of the Caribbean van 14 tot en met 18 april. Het is een windsurf-event. Daar Tonkie zo direct alles over gaat vertellen. En daarnaast hebben we daar een aantal nevenactiviteiten die we gaan doen. Het is een event echt voor de jongeren. Dat betekent dat de jongeren die sowieso meedoen met het windsurf-event, maar ook in het hele event worden ingezet. Het is een event wat op lange termijn is, dus niet alleen voor 1 jaar, maar voor lange termijn. En deze jongeren die kunnen dan op een gegeven moment gaan werken aan hoe leer je foto's maken, hoe leer je filmen, hoe met Stinapa mee het bootje de boeien uitleggen. Dus ze worden echt meegenomen in het geheel. Het zijn bijzondere jongeren, het zijn allemaal kwetsbare jongeren, jongeren van de Stichting Project, sommige jongeren van Jong Bonaire, maar ook jongeren van de straat die op het ogenblik gewoon heel erg moeilijk hebben. Met deze jongeren gaan we dat samen organiseren. En zoals ik al zei, er zitten ook nevenactiviteiten aan. Die nevenactiviteit wordt een voetbaltoernooi georganiseerd. Er wordt een bolas-competitie gedaan. Tussen Challenge, die organiseert sterkste man, sterkste vrouw. En Jong Bonaire organiseert nog een activiteit. En natuurlijk het allerbelangrijkste ook is natuurlijk het windsurfen. Maar daar kan Tonkie alles van vertellen. Toch even over deze jongeren. Deze jongeren zijn jongeren die naar Forza gaan of hebben jullie ook andere jongeren? Nee, dan moet ik ook even iets uitleggen. Je hebt en Stichting Project, dat zijn de jongeren van Stichting Project. Daar heb je de rebound, naschoolsopvang en de residentiële instelling. En Forza Academy staat los van Stichting Project. Ik was natuurlijk wel directeur van Stichting Project, maar nu niet meer. Dus Forza Academy staat daar los van. En wij geven trainingen en wij ondersteunen jongeren die een problematiek hebben. Nou ja, Tonkie heeft natuurlijk de contacten van de andere eilanden. En op de 14e starten we dan met de inschrijving en dan kan iedereen deelnemen. Well, during this event it will happen on the 14th of April till the 18th. And in these days, I will make sure that will be a really cool action on the water, from sailing and a lot of good activity. And I was thinking to try to do also an expression session by the end of the event, if there is, depends on the wind condition. And also will be the pros. I will also have pros and categories in different class, so everybody can have fun in a fair event. And I'll try to do freestyle and slalom. And hopefully, if it's possible, I do also foiling, which is the new thing that it's right now coming up lately in those days. Hopefully, yeah, it will be a success event, and to do this also for many years, that's coming up. The French Paradise, what's its role in this event? Well, I'm already I'm one of the rollers, but yeah, of course we will try to be there for the kids, because I'm pretty sure probably they will need some small things at the moment, right on the run, maybe a rope, or the harness line broke, so we will be there to help them with those little details if they want to as well. Well, the registration is free. Everybody is available to register it, and then like this we can separate also the classes in different for women and men to have a fair event. Can someone from international windsurfer participate? Yes, we are working to make that more international as possible. We will start with Curaçao and Aruba, so our neighbors, and then slowly for the coming years we make it more international. As soon as it starts to see the first steps, people start hearing about it and how cool and good this event is going to be, I think they will invite themselves here on the island. My pleasure. Everybody is so free to welcome to Sorobong. It's a beautiful place. It's a paradise. And on 14th of April till the 18th, will be a really nice show on the water of the freestylers and some slalom sailors. So be there, otherwise you will miss a lot. Thanks again.
Ja, ik ben Jessica Pompier. Ik ben ervaringsdeskundige voor vrouwen, voor jonge vrouwen na huiselijk geweld. Want heel veel keren dat als je dan in een trauma of in een depressie komt te raken of een huiselijk geweld situatie, heel veel keren is het dan moeilijk om eruit te komen, om je leven weer opnieuw te gaan bouwen. Maar het is een windsurfcompetitie. Hoe doen ze dit? Alle vrouwen hebben dan talenten, jonge meiden en zo hebben dan echt de talenten. En die talenten dan halen we dan naar buiten en zeggen we van, wat kunnen wij dan doen? Wat kan jij dan doen en zo? Heel veel keren dan kunnen ze dan heerlijke snacks maken. Ze kunnen van manicure, pedicure maken, t-shirts maken en van alles en nog wat. Is dingen verkopen, andere jongeren bemoedigen en laten opstaan en zo. Dus de jongeren zijn er ook voor bijvoorbeeld water uitdelen, ja, t-shirts uitdelen en de boei, de boot goed besturen en helpen en zo. Dus en zorgen dat alles gewoon goed loopt. Ja, dus iedereen is echt heel enthousiast en vraagt van hoe gaan we dit doen? En de angst komt natuurlijk naar boven. Van, dat is dan de eerste ding wat naar boven komt. Maar dan is het echt van nee, we gaan het. We kunnen het. We gaan ervoor en zo. En het is gewoon stap voor stap. En het is echt het begin dan bij de mind en zo. En dan samen doen we het. Ja. Dank je. NOS TV heeft de volgende politieberichten. Op vrijdag 28 januari werd omstreeks 10 uur 's avonds een 50-jarige man met initialen J.J. in de Calle Grande aangehouden wegens mishandeling. De verdachte had zijn dochter op genoemde locatie mishandeld. Afgelopen zaterdag 29 januari omstreeks 10 uur 's avonds was er een achtervolging van een groene Toyota Tercel door de politie in de buurt van Antriol. Politie hield patrouille in de buurt waarvan de bestuurder en passagiers rare gedrag toonden. De politie gaf de bestuurder de signaal om te stoppen, maar negeerde deze waarschuwing en reed tegelijkertijd met hogere snelheid weg. Na de achtervolging parkeerde de bestuurder in een woning in de wijk van Antriol. Tijdens het achteruitrijden botste de auto ook nog tegen een politiewagen aan, wat leed tot een achtervolging ter voet. Politie weet wie de personen zijn en de auto werd ingenomen voor verdere onderzoek. Zelfde avond voor 12 uur ontstond er een frontale botsing tussen twee auto's op de Calle Paprocornes om de bocht dichtbij Calle Rosaria. Ongeluk is nog onbekend. Ambulances ter plekke voor verdere medische behandelingen. Voor de bestuurder van het SUV werd ter plekke aangehouden wegens onder het invloed van alcohol en brachten hem naar het politiebureau voor een blaastest. CRS was ter plekke voor verdere onderzoek. Op zondag 30 januari werd in de vroege avonduren rond 7:15 een actie gehouden op de Calle Grande en de Calle Corsau, naar aanleiding van een samenscholing van motoren en auto's. Verschillende motorvoertuigen werden gecontroleerd op geldige documenten. Een brommer en een scooter werden in beslag genomen omdat de bestuurders geen geldig rijbewijs en geen geldig verzekeringsbewijs konden tonen. De eigenaren kunnen hun voertuigen ophalen bij vertoon van de geldige documenten. Een auto die op de berm geparkeerd stond, werd door de takelwagen weggetakeld. Nadat het rustiger werd op de Calle Grande en de Calle Corsau, werden verschillende straten die naar het centrum leidden afgesloten voor het verkeer. Iets later, toen er bijna geen verkeer aanwezig was in het centrumgebied, besloot de bestuurder van een Raptor te gaan fieveren, waarvan hij vervolgens probeerde weg te komen. De Raptor werd in beslag genomen. Omstreeks 10 uur werden alle straten weer vrijgegeven en kon het verkeer weer door. Wij gaan nu de reclame en zijn zo bij u terug. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag
na Wega die nummer om 8:20. Televidente nang at nossa trobe, turja bierna a noche después de Wega die nummer 20 pasadi 8. Natuurlijk alleen op NOS TV te zien. El canal netamente boneriano. Saludos televidente. Me que invitado para tour ya domingo, mitad de 9 a noche, para sintonizar Dale Clave. Caminda a mí Giovanni Messera, também papia com o artista boneriano Bibana Boneiro, o artista boneriano Biba Afo, é nota boneriano Bibana Boneiro e é internacional. Sintonizar, não se vê, o canal netamente boneriano, todo dia domingo, mitad de 9 noite e repetição riba chamar depois de Wega de número Boneiro. Não perdi! Plataforma Farandulero TV, programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanang, apresentado por Sadik Laber. Todo dia domingo à noite, metade de 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na NOS TV, o canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, apresentado por Sadik Laber. Cas de emoção. Camina nos cria espaço para crescimento mental, emocional e assim elevar a vida personal. Não importa a raça ou sexo. Cas de emoção. Vitamina para mente, alma e espírito. Não perder. Cas de emoção. Turja Luna Noche mitad de 9 aqui na NOS TV, o canal netamente bonariano. Share nos website que você não quer den exterior e lá também experienciar nos programação www.nostvbonaire.com. Wak Nos TV, una kubota. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Op dinsdag 18 januari 2022 werd de heer Pierre Perigaud Monte unaniem gekozen tot de nieuwe voorzitter van het bestuur van Stinapa. De heer Perigaud Monte is lid van het bestuur van Stinapa sinds juni 2019. Hij neemt de taak over van de heer Delno Tromp, die voorzitter was voor 3,5 jaar. Ja, dat klopt. Vanaf 18 januari heeft onze huidige voorzitter aangekondigd om af te treden. Ik wil hem daarvoor hartelijk danken trouwens. Dat betekent dus dat binnen zeg maar de leden van het bestuur is er gekeken van wie dat wil doen, wie dat graag op zich wil nemen. En van alle bestuursleden heb ik aangegeven en daarnaast kreeg ik totale steun van mijn andere bestuursleden. Dus unaniem heeft men mij gekozen. Iets wat ik graag wilde. En iets dat ik graag uit wil dragen. Wat was uw achtergrond, Pierre? Mijn achtergrond is in het onderwijs. Ik heb altijd in het onderwijs bewegen. Ik ben leraar, maar ik ben ook pedagoog, onderwijskundige. Hier op Bonaire heb ik altijd in het sociaal domein bewogen. Onderwijs, hulpverlening, maar ook welzijnswerk. En sinds juni 2019 ben ik lid van het bestuur van Stinapa. En daarvoor heb ik 8 jaar was ik raad van toezicht voor Stichting Caribisch, Reclassering Caribisch Nederland. Dus bestuurservaring heb ik een klein beetje. En sinds juni 2019 dus bestuurslid Stinapa. Nu bestuurslid van Stinapa. Er is toch, laten we zo zeggen, een soort stress tussen natuur en economie van Bonaire. Hoe gaat jij deze handelen? Nou, ik ga helemaal niet alleen doen. Stinapa gaat het doen. Er is een spanningsveld, dat weten we. Van economische groei, maar ook natuurbehoud.
En er in al heel veel plannen van Bonaire staat groeien met behoud van natuur en cultuur. En ik denk dat Sinape, kijkend naar de 4 domeinen die we hebben, namelijk natuurpark, maar ook marinepark, educatie en natuur. Daar zijn de 4 grote gebieden van Sinape en daar moeten wij daarin gaan bewegen. Dat betekent dus dat we heel veel, maar ook heel veel inzet en met de bevolking van Bonaire mee moeten nemen. Want samen moeten we het doen. Werelddag van waterrijke gebieden, dat jaarlijks op 2 februari wordt gevierd, heeft tot doel de wereld bewust te maken van de vitale rol van de wetlands voor mens en planeet. Volgens Desiree Cruz probeert Sinape Sanlia die vlijt te redden van het bouwen in de toekomst. Voor 2 februari elke jaar wordt gevierd de Werelddag van waterrijke gebieden in de wereld, samen met Ramsar en de United Nations. Dit jaar hebben ze een speciale message uitgezonden, een speciale boodschap. Ze willen heel graag dat de overheden meer dracht krijgen, meer emphasis krijgen rondom de waterrijke gebieden. En daarom hebben wij vanuit onze jeugdprogramma, de Junior Ranger programma, want die weten heel veel van de waterrijke gebieden, daar krijgen ze lessen over, hoe belangrijk het is, hebben we een manifesto geschreven. Samen met de hulp van andere experts hebben we een hele mooie en diplomatieke manifesto geschreven en die hebben we ingediend aan de overheid van Bonaire, zodat ze dan over de toekomst van deze waterrijke gebieden kunnen ontfermen. Ja, we praten eigenlijk over de toekomst, omdat dit terrein westen van die Salinha, die is privéterrein. Ja, klopt. Deze Salinha is een hele belangrijke Salinha. Maar er is een stukje die privé is. Maar de Salinha is een ecosysteem die de water behoudt, die vanuit zeg maar, verschillende dorpen allemaal hier naar binnen komt. En deze stukje is dan een speciale stuk, want het is niet alleen maar dat het water behoudt, maar het filtert het water en het is ook een rijke deel voor dieren, vooral voor vogels, maar ook andere kleine diertjes die hier leven. Dus het is een speciale ecosysteem en een plaats waar mensen kunnen genieten van de stilte, maar ook van de vogels die hier wonen. Welke zijn de andere gebieden op Bonaire waar wetland wordt beschouwd? Er zijn belangrijke gebieden die door Ramsar worden beschermd. En er zijn ook belangrijke gebieden die niet beschermd worden, zoals Salinha de Vlijt. Maar er zijn belangrijke gebieden die beschermd worden, zoals Laak, Washington en Slagbaai. Daar is ook Gotomeer inbegrepen, ja, Pekelmeer, Klein Bonaire ook. En dat zijn dus gebieden die officieel beschermd zijn, want die zijn heel erg belangrijk voor het eiland. En waterrijke gebieden zijn belangrijk omdat ze dus de water filteren, alle nutriënten eruit halen, maar ook ze storen ook zuurstof. En op deze manier is het ook een manier van de koraalrif te beschermen, zodat het water niet vuil in het water, zeg maar. En het is ook natuurlijk een grote economische waarde voor het eiland zelf. Omdat hier komen toeristen, ze komen heel vaak vragen naar boeken over vogels. En terwijl we hier zijn, hebben we al verschillende toeristen zien rondlopen, foto's maken en kijken naar de vogels. Dus deze is een hele mooie gebied die ook al een beetje is, begint aan het vormen. Want OLB heeft ook bijvoorbeeld de begin van de Salinha aan de andere kant, zeg maar. Hebben ze ook al de kanalen gemaakt. Het is nog niet klaar, ze moeten nog een beetje planten en bomen, herbebossing doen. En dan wordt de Salinha echt een prachtige plaats voor vogels en ook trekvogels. Ja. Niet alleen voor de flamingo's, maar ook voor trekvogels. Je komt hier al jaren met kinderen, een schoolproject. Ik heb gehoord 12 jaar, denk ik. Ja. Hoe is het bevorderd eigenlijk? Ja, we komen inderdaad al 12 jaar hier met scholen. Want hier doen we vogelkijken met de basisscholen. En persoonlijk heb ik gezien dat deze area de laatste 3 jaren
gewoon veel meer vogels bevat dan vroeger. Er komen veel meer in de periode van trekvogels, zie je veel meer groepjes trekvogels. En we zien ook nu de flamingo's constant hier naartoe vliegen. Dus het is een voedselrijke gebied geworden voor de flamingo's. En het is echt een waardevolle salinja voor het ecosysteem. Jullie kwamen als toerist, kan ik me voorstellen, net naar hier. Waarom zijn jullie hier gekomen eigenlijk? Voor de natuur, de mooie omgeving, de stranden, het eten. Deze gebied, hoe kwamen jullie hier aan? Zijn jullie gewoon langs gereden? Hoe ging het? Ja, wij zijn hier gisteren, toen we aan zijn gekomen, voor het eerst langs gereden. En toen vond ik het al heel bijzonder dat je naast zo'n weg die flamingo's ziet staan. En ja, het trok meteen onze aandacht. Dus toen dachten we gaan eromheen rijden en we gaan kijken hoe het er van dichtbij uitziet. En dat is prachtig. Ja, dat was prachtig. Wat vond je prachtig eigenlijk? Hoe je hier omheen kan lopen, hoe je ze van dichtbij kunt spotten. En om flamingo's een keer niet in een dierentuin te zien, maar gewoon lekker chill hier op het eiland in het water. Ja. Vind je dat deze gebied, het is belangrijk om deze gebied te waarborgen? Ja, zeker. Ja, die moeten gewoon hun ruimte en vrijheid behouden. Ja. Ja, het is zonde als je dit helemaal vol gaat bouwen met van alles. Er staan hotels genoeg aan de zee. En dan is het wel mooi als je ook een stukje natuur zo dicht bij de bebouwheid ziet. Dat zou ik wel graag zo houden. Dus ik zie dit liever als een golfbaan of een attractiepark of andere dingetjes. Juist de natuur trekt ook veel mensen aan. Ja. Oké, dank je. Enjoy Bonaire. Bedankt, gaan we doen. De bijzondere gemeente Bonaire is eindelijk begonnen met de aanpak van de vele slechte wegen. Maar veel inwoners zijn hier niet over te spreken, omdat het vooral om noodreparaties blijkt te gaan in plaats van gloednieuwe wegen. Caribisch Netwerk. Het is niet de bedoeling dat je auto helemaal kapot gaat vanwege een weg die eigenlijk jouw regering toch een verantwoordelijkheid daarvoor heeft. Op Bonaire zijn de laatste tijd verschillende wegen aangepakt. Het gaat vooral om tijdelijke renovaties waarbij op meerdere plekken verouderd asfalt wordt vervangen door een nieuwe onder- of bovenlaag. Hoeveel invloed heeft dit op de veiligheid van de wegen op Bonaire? Merkt de bevolking veel verschil? En heeft men ook meer vertrouwen gekregen in de manier waarop de overheid nu te werk gaat? Het is wel beter op sommige plekken, maar ze hebben het heel slecht gedaan waar het stopt en dan gaat het weer slecht en dan gaat het weer goed. En dan, het is echt heel raar gedaan. Dus eigenlijk moet er nog wel veel gebeuren, vind jij? Ja, heel veel. Er zijn nog steeds heel veel gatjes in de weg. Nou, ik heb de KAI Amsterdam gezien, die hebben ze mooi geplaveid en ja... Hier en daar zie ik wel wat verbeteringen, maar er zitten nog ontzettend veel gaten in de wegen. Levensgevaarlijke situaties veroorzaakt dat. Nou, het was heel noodzakelijk om de herstelling van de wegen. Waar het gedaan werd, vind ik ook heel goed. Het rijdt lekker en soepel. Al zijn bewoners er nog niet gerust op dat de nieuwe asfaltlagen ook lang meegaan. Ik ben in Hato en daar heb je kraters. Dat zijn en een keer hier en daar een beetje asfalt erin leggen. Dat ding houdt het niet vol, hoor. Ja, dat probleem dat dient zich dan weer aan over een aantal jaren. Dan zal het niet zo lang duren, want als een harde regenbuis dan waait, dan regent alles er weer uit. Voelt u zich wel veilig tijdens het autorijden? Soms wel en soms niet. Sommige straten zijn zo vervelend dat iemand voor zijn auto, voor het welzijn van zijn wagen, toch een beetje zo doet. En dan kan je wel een auto-ongeluk veroorzaken. Links en rechts zitten de gaten in de weg. Zoals iemand op een fiets of een scooter daar een beetje te dicht langs de kant rijdt en er wil auto langs, dan drukt die fietser of die scooter zo dat gat in. Maar mijn vrienden zeggen dat het ook heel slecht is. En wij praten heel veel slechte dingen over de wegen en zo. Ook communicatie van de overheid over het wegenherstel moet beter. Zeg waarom je het uitstelt. Zeg waarom je het niet doet. Zeg of er wel of niet geld in de pot zit en laat dat zien. Laat het dan zien dat er niks in die pot zit. Maar wat zijn uw verwachtingen dan voor de komende jaren? Het komt goed. Ik heb er vertrouwen in. Je ziet heel Bonaire heb ik nu in 25 jaar, 30 jaar tijd gestaag zien veranderen. Het gaat langzaam een wat welvarender richting op. Ik denk dat het wel beter zou
gaan. Je hebt er wel vertrouwen in dat het beter wordt? Ja, dat heb ik wel. Als ik zou zeggen vertrouwen, dan zou ik heel positief zijn. Want vanaf 2017 tot vandaag is het nu iets gebeurd. En zelfs die iets dat er gebeurd is toch niet zodanig gedaan. En dat zou ik zeggen van ja, ik verwacht wel dat als wij het wel doen, doe het wel goed en doe het snel. Op Curaçao waren er onverwachte activiteiten in de wateren van Knipwei, waar een dame en nog andere getuigen een grote vlek in de zee zagen. Volgens andere bronnen waren dit ansjovis die waarschijnlijk wegscholden van een walvis die in de buurt zwom. Heel mooi. Sandro, mancha die anchovies nandi. Wat kan je tegen aan dit? Ik ook die vira. Kom bij wat de peretribis kan aki. Wat aki. Het is schoolvis. Anchovies. Te ayanang, hier is niet mira, te ayanang. De 30-jarige Chelsea Chris, Miss USA in 2019, overleed afgelopen zondag op 30 januari in New York City. De jonge vrouw sprong naar haar dood vanaf een torenhoog gebouw. ABC News heeft het volgende. We have some sad news to share with you. Former Miss USA Chelsea Christ died yesterday. New York City police say her body was found outside a high-rise apartment building near Times Square. They are calling it a suicide. Christ was an attorney. She was also a correspondent and host for the TV news show Extra. She was just 30 years old. Jerika Duncan looks back at the life that touched many hearts, including ours. Miss USA 2019 is North Carolina. Chelsea Christ exploded onto the national stage, winning the Miss USA title in May of 2019. I got butterflies just now, watching it all over again, just being back in that moment. And the crown's very delicate, so I love, looking at it. And every morning it actually sits by my bedside. So I wake up and I'm like, oh my gosh, I'm actually Miss USA, I won. The crowning of the North Carolina native marked an unexpected moment in history because for the first time, 3 Black women were the reigning Miss USA, Miss Teen USA, and Miss America. Did you realize when you were being crowned that this was really creating a historic moment? No, that's the funny thing. I didn't even think about it until we started seeing posts on Instagram about there are 3 Black queens who won the national, our respective national pageants. Christ was a former Division I athlete and wrote about having to be hospitalized for overworking herself while earning her law degree along with an MBA at the same time. Hey y'all, I do a lot to make sure that I maintain my mental health. And the most important thing that I did is talk to a counselor. She was a mental health advocate speaking out on World Mental Health Day and last March wrote about her reflections on turning 30. She penned an essay for Allure writing, "When I was crowned Miss USA 2019 at 28 years old, I was the oldest woman in history to win the title," and went on to write, "Turning 30 feels like a cold reminder that I'm running out of time to matter in society's eyes." Her success continued as she was often spotted at red carpet events, most recently working as a correspondent for Extra. What is it like being able to do red carpets in person again? A statement from the show reads in part, "Chelsea was not just a vital part of the show, she was a beloved part of our Extra family and touched the entire staff." According to New York City police, the 30-year-old's body was found Sunday morning in front of a high-rise in Midtown Manhattan. That same day, she made this final post on Instagram writing, "May this day bring you rest and peace." For CBS Mornings, Jerika Duncan, New York. Op woensdag 2 februari 2022 zijn koning Willem-Alexander en koningin Maxima 20 jaar getrouwd. Misschien wel het beroemdste beeld van die dag is de traan van de bruid. Feest bij de koning en koningin thuis zeiden Willem-Alexander en Maxima ja tegen elkaar. En dat was een emotioneel moment. Het NOS. Het was het nieuws van de dag op 2 februari 2002.
De bruiloft van toen nog kroonprins Willem-Alexander en de Argentijnse Máxima Zorreguieta. En het ging vooral over dit moment, de traan van Máxima. Máxima was geëmotioneerd en moest huilen tijdens dit Argentijnse muziekstuk. Waarschijnlijk dacht ze aan haar vader die niet bij de bruiloft aanwezig mocht zijn. Hij is minister geweest in de tijd dat Argentinië een dictatuur was. En daar wilde de Nederlandse regering niks mee te maken hebben. De bruiloft ging door, maar dus wel zonder de vader van Máxima. Ja. In het 20-jarig huwelijk is veel gebeurd. Zo kreeg het paar 3 kinderen. Amalia, Alexia en Ariane. Ik vind mijn ouders echt hele goede ouders. Ja. En op 30 april 2013 was er weer een mijlpaal. Het stel werd koning en koningin van Nederland. Hoera! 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 Maar het is niet altijd feest. Het stel krijgt ook wel eens kritiek. Bijvoorbeeld over dure huizen en reizen in coronatijd. Het doet pijn uw vertrouwen in ons beschaamd te hebben. Toch is de liefde na 20 jaar nog altijd sterk. Zo ging de koning vorig jaar nog een keer voor zijn vrouw op de knieën. Hoe ze het vandaag vieren is nog niet bekend, maar elkaar zo kussen, dat zal vast nog wel gebeuren. Mijn naam is Brecht Koedouder en u kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Nog een fijne avond.